Weet je, het voorstel voor die veranderde aanpak is al een tijdje door mij gedaan. Hè? En dat had te maken met de frustraties die velen ondervinden. Want we hebben het ook nu juist van de pers gehoord van wat is er veranderd? Hoe kunnen jullie verzekeren dat aan de afspraken ook gevolg wordt gegeven? Hè? Dus aan de hand daarvan, over de jaren heen, heb ik besloten om een voorstel te doen. Niet heb ik besloten, het is eigenlijk aan mij opgedragen als het ware. Want ik zei steeds mensen, we kunnen niet op dezelfde manier blijven doorgaan en dan een verschillende uitkomst verwachten. Kan je niet doen. En toen werd aan mij gevraagd, wel, kom dan met bepaalde aanbevelingen. Dat heb ik ook gedaan. En dat is het papier waarnaar men refereert. Dat is ook de positie of het voorstel waarvan besloten is, zo zullen wij in de toekomst met de IPCO omgaan. En wat betekent dat heel concreet? We gaan elkaar ter verantwoording houden en roepen. Hè? Dus als we hier afspraken maken die met bijvoorbeeld onze regeringen hebben te maken, dan moeten wij zorgen dat de volgende IPCO wij kunnen rapporteren van wat doen wij op Sint Maarten met dit onderwerp of dat onderwerp. Hoe voelen de mensen op Sint Maarten zich ten aanzien van? Dus het is een strak vervolg geven aan de IPCO-afspraken. Anders blijft het gewoon iets van 2 maal in het jaar bij elkaar komen. Hè? En je zag het ook, we hebben ook besloten telkens een hoofdthema aan te dragen. Hoofdthema was samenwerking binnen het Koninkrijk. Maar dat houdt echt veel in. En ook andere nieuwe aanpakken, zoals bijvoorbeeld kunnen wij een bewindslied van de Nederlandse Koninkrijksregering krijgen in het IPCO. Om ook aan te geven van, ja, dus die verband leggen, hè, dat is in deze gebeurd. En ik hoop dat andere bewindslieden in de toekomst dat ook zullen willen doen. Want zoals de heer Nicolai ook zei tijdens de persconferentie, we hebben geen formele basis, maar het is wel wat wij voorstaan. En als IPCO hard staat op een punt, dan gaat het ook gebeuren. Misschien langzaam, maar het komt er wel, zolang wij blijven monitoren en de verantwoording eisen van degene die voor de verschillende onderwerpen verantwoordelijk zijn.